alweer wolven. Niet weer wolven, maar alweer wolven. Eentje klemt tussen afrasteringen in Twente, bij een rijksweg of een provinciale weg. Tussen afrasteringen voor wild daar geplaatst. Ja, die hebben een aantal vrachtwagenchauffeurs in veiligheid weten te brengen. En mogelijk hier ook een. Dan zie je daar ons kantoor tegen die stoel aan liggen. En hier, door deze akker en weiland, filmde een trimster. Een beest wat toch akelig veel lijkt op een wolf. Te meer omdat daar ook bij de boerderij Zeeland, een befaamde boerderij in deze streek, ook al een wolf was gezien. Volgens de mensen. En hier niet zo ver vandaan, schapen zijn doodgebeten en half opgevreten. En wat me dan bekruipt, dat was dat de vorige keer, maar het is nu nog meer. Is, je kunt natuurlijk zien, hier kun je als wolf eigenlijk niet leven. Zelfs die stuwal daar, dat ziet er natuurlijk heel woest uit, maar die staat helemaal vol met bebouwing. Doorkruist met wegen, er liggen hele dorpen in met 30.000 inwoners. En dus het blijft bij helpen dan voor die dieren. Ze lopen klem tussen rasters die we hebben geplaatst om andere dieren die al in Nederland waren tegen het verkeer te beschermen. Het wordt voor die wolven wel stoeien en uitzoeken. Tjonge, jonge. En dan is hij in zijn eentje, hij is niet eens een roedel. Ze kunnen niet eens een keertje steun bij elkaar zoeken. En samen eventjes zo'n schaap aan de grond, oh sorry, zo'n ree aan de grond trekken. Of een zwijn. Nee, ze zijn in een eentje. Weet je, ik denk dat we ze op cursus moeten sturen, dat ze twee dieren moeten leren eten. De bevers, want daar schijnen er te veel van te zijn. En ganzen, daar zijn we daar ook voor een deel van afgeholpen. Ik denk dat niemand dan boos wordt op de wolf. Maar mijn persoonlijke mening.